Waza, strijders van de Alliantie. Ik ben Rick, welkom bij een nieuwe aflevering van de Creed Valhalla. Vorige keer hebben wij het Hemminger Jarl gecremeerd. En nu gaan we verder met ons verhaal. Waarschijnlijk gaan we deze aflevering eindigen. Met dit verhaal. Met het verhaal van... Welk gebied zit er ook alweer? Ik ben even de naam kwijt. Kut. Nottinghamshire. Of course. Ik voel me vandaag beduidend goed. Volgens mij ben ik mijn saga over mental health begonnen 3 afleveringen geleden. Misschien 4. En ik denk dat ik me langzaam maar zeker uit mijn diepe dal aan het knokken ben. Ik voel me namelijk fit. Ik ben redelijk productief. Weer. The declaration of succession must happen soon, before we are too drunk and exhausted to remember our names. Oké. I agree. Call on those who must attend. The whole thing will begin shortly. Dus we kunnen ons weer richten op andere dingen. Gelukkig. Over het algemeen. Alle mensen die mij hebben geholpen uit deze shit te komen. Bedankt. Eivor. You look uneasy. Burdened by grief. Drowning in need. And paralyzed by a sword. I stand between that man and Jarl. You stand side by side, really, and one of you must step forward. My father placed us side by side because he trusted your vision. So what do you see? Drunk as you are, I see before me a man full of passion, vigor, and a love for his people. I see a Jarl. Your burden will get easier to bear. Take your father's seat and make it your own. I will. Good. Now let them know our stick. Precies. Hij is de geschikte persoon. People of Hemthorpe, of Ulkethorpe, of Snottingham. Today I pledge myself. As my father was, I shall be your Jarl. Hemminger was a hero, not for who he was, but for the people he led. With Tryggvi by my side, with all of you, we will have glory. You've already learned that people prefer shorter speeches to long ones, Willi Jarl. It will take time to wear that title with comfort. My father never swore a formal oath with your clan. There was no need, for you are family. Let it be known, the Hemmingers and Clan Raven are true sworn friends from this day forward. You accept? Yes. Aye. Well, Be fair, be just, and call upon us often. Our stick. I'm sure I will. Nice. Nottinghamshire voltooid. Wat is de volgende stap? Toen naar Randvia uiteraard.
Bijna hier. En zo hebben we in een relatief korte tijd best wel veel gedaan. En ik ben wel heel blij dat we het in relatief korte termijn best wel veel hebben gedaan. Want ik ben wel heel blij als we klaar zijn met deze serie. Het is tijd voor mij, goed voor mijn gezondheid en gesteldheid, om door te gaan met iets waar ik wel passie voor heb. En dat is niet deze game. Jullie weten hoe kritisch ik ben geweest op deze game. En dat ik aan het begin heel positief was. Alleen, het valt toch meer tegen dan oorspronkelijk gedacht. En daar kan je alleen maar achterkomen door ervaring. Het waait hard. Het regent ook hard. And we want to know about this. It is time I return to the settlement. Dus daarom, ik heb een aantal mooie games klaar liggen. 2 games. Die ik heel graag wil playen. Eivor. 1 uit mijn jeugd en 1 die ik nog nooit heb geplayed. Hemminger Jarl in Nottinghamshire has passed, but his clan remains allied to us. Sad news, but you made the best of it. I saw my old friend Vili on my visit. He is their Jarl now, and he has pledged to aid us in times of need. Nice. Is dat het laatste gebied? Ja. Voor nu wel. I want to see the Alliance map. Voor nu wel. Suthexe. We kunnen op dit moment niet Gloucester doen. We kunnen niet Hamptonshire doen. We kunnen niet Urbanshire doen. Ik denk dat het tijd is om Suthexe te gaan pakken. My mind is fixed on Sussex. Basim and I have a chance to save Sigurd, but we will need an army. I believe you do. Now is the time to strike. Before Fulke decides Sigurd is of no more use to her. Yes. Wat blijkt. Ik heb namelijk een video gekeken. Wat blijkt dat deze game. Go now, and I will bring Sigurd back with me. That is a promise. Good. I will send word to our allies at once. Meet with Basim when you can. He should be in Croydon by now. Oké. Laat ik beginnen met een ander iets wat ik wil gaan zeggen. Of ter introductie van hetgene wat ik wil gaan zeggen. Even kijken hoor. Thank you for your aid. Not much. Oké. Ik krijg een X. Dank u. Hemmingers X. Ter introductie van dit verhaal. Ik heb een aantal afleveringen terug gezegd dat ik denk dat Assassin's Creed Valhalla het verhaal, of tenminste dat Sigurd lijkt op Tyr. Vanwege het feit dat zijn arm er is afgehakt. En natuurlijk het feit dat Eivor Odin is. En de visies heeft van Odin. Dat gecombineerd. Land of plenty. Ik heb een video gecheckt. Laatst. En het blijkt zo te zijn dat ik gelijk had. Deze game speelt zich, of tenminste, bepaalde characters sharen een resemblance met andere characters uit de Noorse mythologie. En dat is ook de bedoeling. Dus het feit dat Eivor in dit verhaal Odin is in dat geval correct. Het feit dat Sigurd Tyr is, had ik ook gelijk in. Maar dan is de volgende vraag. Wie zijn de andere characters in de lore? Ik denk dat je dan Freya kan zien als... hoe heet je? Ik zoek mijn naam even kwijt. Randvi. Maar dan heb je ook nog Loki. Wie is Loki? Wie is Thor? Dat zijn de vragen. En ik denk dat ik Thor ook wel weet. Ja, misschien niet. Wie is Fenrir?
Ja, dan zeg ik, dat zijn de vragen, dat zijn de interessante vragen. En ik weet ondertussen wel wie Loki is. Maar ik weet niet wie die andere characters zijn. Oh, brother. You wouldn't be the first man to fall asleep on watch, but you would be the loudest. I did not mean to fail you, good Jarl. It was only for a moment. I was so tired. As are we all, boy. We marched hard to get here. Still, let's not disappoint me again. You hear? My Jarl, I'm sorry. Zo, wat een lul. You must be Eivor. I've heard much of you, young one. They say you're something. We'll see. Stay around a while and judge for yourself. Oh, I will. Have no fear of that. Eivor hopes to rescue Sigurd from the madwoman Fulke, now ensconced in Porchester Fortress. If you wish to crown yourself King of Wessex, Porchester must fall. An alliance here serves us both. You promised a great army, but you couldn't breach a Crone's garden with what you have assembled here. This is not the sum of my forces. Where are the rest? Your allies are on their way. We must be patient. We cannot wait for them. We march as soon as we're able. With these numbers, are you keen to see Valhalla today? I will not sit on my heels while Sigurd rots in that she-dog's care. We might muster for an attack in the woods east of Porchester. But there are scouts between there and here. Scouts I can manage. Point me at them and I will blind Fulke's eyes. One walks the road between Briggsworth and Chichester. Another on the riverbank north of Crowley. A third keeps watch on the hills south of Croendene. But I warn you, these are all we know of. There may be more. A risk we must take. I will find the scouts. You move the men into position near Porchester. Oké. That is a rash gamble, Ravenfield. If we are spotted, we will be vulnerable. If you want victory, come now or not at all. Every hour we waste could be Sigurd's last. You had better be all they promised. Let's go. 3 scouts. 3 scouts. 3 plekken. 3 mensen om te killen. Dit zou redelijk makkelijk moeten gaan. Ik ben zwaar overleveld, zoals jullie weten. Wat mij betreft is dat level systeem ook het eerste wat ze eruit moeten halen. Ze moeten gewoon een kleinere map maken en dan heb je het level systeem niet eens nodig. They said there would be a scout on this hill. What see you, old friend? I smell blood on the air. Death is close. Someone find the scout before me. Oeh, ja, waarschijnlijk foto's. Dit is niet elkaar. Hey, ik moet belasting niet gooien. Dat is oké. Op. Dat was heel simpel. Slain by wolves. My work has been done for me. Dat is makkelijk. Dus gaat mij weer moeite. Laten we eens met die pakken. Maar er is in deze game 1 iemand die heel erg lijkt op Loki, ook qua stem en karakter. Ik denk dat Thor dat Dark was. Dat is mijn theorie. En dan blijft er nog 1 persoon over. A scout patrols the riverbank. Okay, scout. Right where Basim said he would be. Hallo. Orders from Fulke.
should show this to Basim once I've dealt with the others. Oké. Nou, het laatste gewoon nog. Goh, ik heb een beetje zwaar gegeten vanmiddag. Oh man, mijn buik. Oeh. Waar moeten we hier zo'n powerpoint voor lopen? Dat is dan weer net jammer. Het is ook niet dat we een supersnel quick travel point hier hebben. Ligt dat aan de rivier? Nee. Dat is jammer. Ja, ik moet even kijken naar mijn quick travel points. Dat maakt het namelijk een stuk makkelijker om en sneller om mijn game door te lopen. Let's raise my hood here. Ik loop even zo, want dan hoef ik er niet doorheen. Ik denk namelijk dat hij toch niet in deze distrust area gaat. Show me. A scout. I've seen to the scouts. Basim and Guthrum will be waiting in the woods east of Porchester. Top. Waar had ik mijn paard geparkeerd? Hier had ik mijn paard geparkeerd. Waar moet ik heen? Hier moet ik heen. Dat is aan de andere kant van het water. Duidelijk. Hop. Dat zou nog relatief makkelijk te halen moeten zijn. Gelukkig kan mijn paard tegenwoordig ook zwemmen. Hier mag je nou weer niet overheen. Zo. Want paarden kunnen zwemmen. Heel goed zelfs. Daarom komen ze ook gewoon aan de overkant. Oké, waar zijn jullie? Daar zijn What do jullie. you see? The scouts are dead, and you're safely encamped. I told you this would work. Time will tell. Any eye that saw you has been dimmed by death. You are not short on confidence. That much is clear. I found something of interest on one of the scouts. Fulke has news of Croydon's fall. She's gathering men and supplies, perhaps to weather a siege. If she is allowed to dig in at Porchester, it might be months before we can get Sigurd out. Do you still say I'm reckless in my haste, Guthrum? Saxons! Saxons from the west! I say Okay. your haste has put us squarely in the shit. Fulke was forewarned. There must have been more scouts than we knew of. What's done is done. Save your breath for the fight. Hoeveel attacks moeten we fucking fighten? Ja. Here, behind the walls of Porchester. Either way, they die! Het gaat redelijk. They're giving ground! Push them back! Hé, kijk! Daar is, God, hoe heet die guy ook alweer? Van Londen. We zijn hem even kwijt. Oeh, ik ben zijn naam gewoon kwijt, kut. Dit is die koning. God, zijn naam is echt een puntje van mijn tong, maar ik ben hem echt niet. Hoppa. The Saxon falter! Oké, we moeten verder naar hier.
Ja, ik heb bijna de naam in mijn hoofd. Ik ben heel erg aan het nadenken wat zijn naam ook weer was. Je had Elke en je had die andere guy. Ik weet niet meer, kut. Nou ja. Zijn maat was Elke, dat weet ik wel. Die is er misschien ook wel. Hoppa. Fall back, you dogs! Back to Porchester! They flee like rabbits! Then we chase them like hounds. That ugly bastard's Oh, dat zijn die head is broers? mine. Not if I get there first, slow arse. Leave him! The day is already won! Oh, wauw. No! Dat zijn die twee broers van... Ik weet even niet meer welk gebied het is. You'll join your friends soon enough. Is it for that withered bag of skin you fight? For Sigurd the sickly? If Sigurd dies today, I will find your corpse and piss on it. Nou, dood. You bear your false deities like a plague to this land. But you know nothing of those who truly decide our fate. I decide your fate today, Saxon. I am ready for my final journey. Let me see what lies beyond. When you see your god, tell him I sent you. Hop. Ik ben echt zijn naam even kwijt. Fucking Christ. Stowe, het was Stowe. He is dead, Eivor. No breath within him. God, you are wounded, brother. Let me bear your brother to the camp. Ja, hij is zeg maar van... God, welk gebied was dat nou? Was dat Kent? Het zou kunnen dat het Kent was. Volgens mij niet. Nee, volgens mij was het Essex. Die zijn die twee broers die arme koning, die zeg maar die zwakkeling een beetje zaten te kutten. Reckless stripling. I warned you the risk was too great. Peace, Guthrum. It is Fulke who merits your wrath, not Eivor. You have not seen the half of my wrath. How many of my men now lie dead on account of this glory hoarder? Many have died, my friend here among them. The fault is mine. Knowing that is shame enough. Small comfort that is to the dead. What happened here? Uba! Uba, Soma, you come at a black hour. And too late to bloody our blades. More's the pity. I hope to take Porchester Grand with Bridge this, and Lancaster. but folk is forewarned now. I have no more appetite for this. I will go west. Go then. But know you leave me in a time of need. What you need is to swallow your pride, raven feeder. Listen to wiser heads than yours. Eivor? I will hear you, Guthrum Saxonbane, if you wish to speak your piece. You want your Jarl back? You must be cold as frost. Bravery is your enemy as often as your friend. We do not dash ourselves against hopeless courses. We arrive unexpected, strike swift, gather your allies, pick your moment. Then, and only then, you crush them. You can triumph Okay. yet.
Go with the wisdom of Odin, the power of Thor, the wit of Freya. Go and find your brother. Oké. Oh. Ik was nog even van mijn wielen daar onder de stoel aan het schoten. spoke in anger, but there is wisdom in what he says. I heard and heeded. I'm not too proud to admit my mistake. Then there is wisdom in you as well. We will wait for our allies before the final attack. Until then, we have work to do. Yes, sir. Stowe en Erken zijn er allebei. Oh, en die, First, we need a new camp. The Saxons think we have retreated. die chick van Jorvik. We will draw even closer. Here. Arrive unexpected. Erke, Stowe, Lufvina. Right there ahead of me. Together, we will bring them down. It brings me no pleasure to fight my own people. But a debt is a debt. Besides, they're men of Wessex, Alfred's folk. No brothers of yours. We will set off immediately. Together we will fall upon them as Thor's hammer. After that, we should strike at Fulke supplies all across Suthexe. Yes. If she is allowed to dig in at Portchester, we will lose our chance to rescue Sigurd. The letter found on the scout mentioned Bridgeworth, Guildeford, and Crowley. They produce weapons in Crowley, food in Guildeford. Bridgeworth is a stronghold. Many Saxon swords there. Uba, I need your axe arm at Guildeford. Soma, you and your men will aid me in Crowley. Count on us. I will go to Bridgeworth and take a measure of things there. Good. I will join you after I've dealt with the Saxon camp. A lion's heart and a crow's cunning. Guthrum judged you too swiftly. We have work to do. Let's be about it. Top. Ik zou meer allies willen zien. Waar de fuck zijn de rest van mijn boys? Soma and Uba, I apologize. Even kijken, we moeten deze kant op. Arrived unexpected. Ik weet niet of jullie het ondertussen al weten. Wie mogelijk Loki is. Ik denk dat het niet zo moeilijk is. De overeenkomsten zijn best wel gelijk. Je kan het heel goed in de gezichten zien. Volgens mij is dat ook de bedoeling geweest. Dat ze letterlijk kunnen mirroren wie is. Zo. Waarom? Oh. Arrive unexpected is de missie. Maar ik zou graag meer van mijn allies willen zien. Het lijkt net, zeg maar, al die mensen die ik heel hard heb opgetrommeld. Waar is Vidi? Waar is... Even denken, wie hebben we nog meer? Ik weet het niet meer. De rest weet ik niet eens meer. Besef dat. Ik weet eigenlijk niks meer van deze game. Zo weinig indruk heeft die shit op mij gemaakt. Er zijn ook te veel karakters, man. Hoe moet je nou al die karakters kunnen onthouden? Ja! Passing. How does it look? Crawling with Saxon soldiers like lice on a swine. The very sight sours my blood. With the sight of their bodies in the mud, please you better. One way to find out. Eivor, I beg you. Alfred's men or not, they are Saxons and Christians. If I could speak to them, we might avoid bloodshed. And lose the element of surprise? These people make their living by the blade. We should attack headlong. Ooh. Lufvina speaks true. In trying to save their lives, you would endanger ours. We fight. At last, a chance to test the mettle of these Wessex folk. I wonder how they measure against those of the north. One way to find out. Ik ben inderdaad bang dat als je ze gaat ompraten, dat je niet gaat lukken. Onward! Take the Saxons' camp! I should not be seen in this area.
Er zijn best wel veel guys hier zo. Wat ik ook bijvoorbeeld heel zwak vind is dan wel dat zeg maar als je iemand dood laat gaan, dat ze dan ook gewoon downvallen zeg maar. Ik bedoel van, dat is zeg maar niet echt wat consequenties zijn toch? Nou, als je zegt van door jouw acties gaan er mensen gewoon dood. Is aan de fik. Hop. En fik. The camp is ours. That wasn't so hard, was it, Stowe? Even one man's death is too many. Now I must see about destroying Fulke's supplies. Oké. Dat kan geregeld worden in de volgende aflevering. Mensen bedankt voor het kijken. Like, abonneren, reageren, deel het met je vrienden. Op de volgende keer tot je bij de aflevering van Creed Valhalla. Zie je.